De komende weken worden de werkzaamheden uitgevoerd aan de centrale as. 2 maanden lien werd bekend dat de fundering van de dik op meerdere plakken zware metalen lekt. De problemen binnen bij de viaducten en afslagen tussen Dokkum en de Westereen. De skeer wordt veroorzaken door dat groen en rijnwetter door de fundering streamt. Met door metalen en orenstoffen het milieu weer instreamen. Ondernemer Heijmans viert de komende weken werkzaamheden uit bij het viaduct bij de afslag Waterswaard-Broeksterwaard. Het is de bedoeling dat het versmarge wetter voetpompt wordt en afviert naar een verwerker. De installatie die daarvoor nodig is, wordt voor een pad naast de dik online. De werkzaamheden worden uitgevoerd van 22 november en 20 december. Het werk zal voor tijdelijke verkeersoverlast zorgen. De nieuwe aanpak is geen permanente oplossing. De problemen binnen op lange termijn zeker nog niet oplost. Over een jaar moet er opnieuw naar worden.